Een nieuwe helft van de week. Ik heb lasogen van voetbal kijken. Weer moeilijke keuzes. Ik begin op doel. Roman Bürki, de doelman van Borussia Dortmund. Dortmund speelde met 1-1 gelijk tegen Eintracht Frankfurt. Hij pakte heel veel ballen en zorgde ervoor dat Borussia Dortmund een puntje overhield aan dat duel. En eigenlijk dus een punt uitliep op Bayern München, omdat Bayern München verloor van Bayer Leverkusen. En Roman Bürki is wel een speciaal geval. Hè. Er is vaak heel veel kritiek op hem geweest de afgelopen jaren. En hij loopt al sinds zijn 16e bij een psycholoog om elke keer maar fris op de doellijn te verschijnen en die druk aan te kunnen. Want het is natuurlijk wel ongelooflijke druk in zo'n stadion moeten keepen bij Borussia Dortmund. En elke fout die je maakt, ja, daar word je op afgerekend. En hij komt er gewoon eerlijk vooruit dat hij elke week naar een psycholoog gaat om met goed gemoed aan zijn wedstrijd te beginnen. Want dat kan natuurlijk wel zwaar zijn. Dan de linksback van Wolfsburg, Jérôme Roussignon. Afgelopen zomer gekocht van Montpellier. En je kunt hem ook wel de aangever van Wout Weghorst noemen. Wout Weghorst was de matchwinner in Berlijn tegen Hertha BSC. En Jérôme Roussignon gaf de bal voor en Wout Weghorst kwam daar met maat 49 aan. Ja, lopen wil ik niet zeggen, want Wout Weghorst beweegt een beetje vreemd. Maar hij tikte die bal prima langs de keeper. Zijn 7e doelpunt in de Bundesliga. En hij doet het daar heel erg goed. En Jérôme Roussignon is een zeer opvallende linksback ook in de Bundesliga namens Wolfsburg. En je hebt natuurlijk Lucas Hernandez, onder andere bij Frankrijk. Benjamin Mandy heb je ook Frans international. Maar Roussignon die is langzaamaan eraan het aankomen. En ik denk wel dat hij in beeld gaat komen bij de Franse ploeg. Want hij valt echt op bij Wolfsburg in de Bundesliga. Hij was afgelopen jaar bij Montpellier ook al zeer goed bezig. En voor 5 miljoen euro hebben ze toch een prima linksback gehaald. En het is ook een jongen die je er als spits wel bij kunt hebben. Omdat hij heel vaak opkomt voor diepte zorgt. En daardoor ook Wout Weghorst veel bruikbare ballen geeft. Dan de middenvelders. Ik wil het eigenlijk hebben over João Félix. Het supertalent van Benfica. Die op zijn 14e werd weggestuurd door FC Porto, omdat hij te klein zou zijn. Kreeg toen een groeispurt, werd door Benfica opgenomen in de jeugdopleiding en debuteerde in Benfica B toen hij 16 was. Is de jongste debutant ooit in Benfica B. En eigenlijk sinds afgelopen jaar eigenlijk al bij Benfica de roep om João Félix. Alleen de vorige trainer wilde maar niet opstellen. Bij Benfica is begin januari de trainer ontslagen. Dus João Félix heeft nu een basisplaats. En ik vond hem tegen Sporting Lissabon afgelopen zondagavond uit. Fenomenaal en hij maakte een doelpunt. Gaf ook nog een assist. Maar wat ik vooral mooi vond was de manier van spelen. Het ziet er allemaal zo makkelijk uit. Er zijn al heel veel grote clubs die bij Benfica informeren naar hem. Ik denk dat dit een transfer wordt voor richting de 100 miljoen euro. Zo goed is die jongen. Hij laat het heel makkelijk lijken, dat voetballen. Het ziet er heel vloeiend uit. Het is heel technisch. Een jongen die vaak vanaf de rechterkant een beetje speelt, maar nu in een twee-systeem speelt. En tussen de linies heel goed opduikt. Maar zo technisch. En hij doet mij denken aan een vroegere Portugese hele mooie voetballer, Rui Costa. Die was ook heel vloeiend in zijn manier van bewegen. Alsof het bijna geen energie kost, zoals hij voetbalt. En dan werd een doelpunt van João Félix afgekeurd door de VAR. Maar het was echt een waanzinnig doelpunt hoe hij langs die tegenstander gleed. Prachtig om te zien. Dan de aanvallers. Ik wil het even hebben over Gervinho. De afgelopen jaren was ik hem kwijtgeraakt. Hij speelde in China bij verschillende clubs. Is door Parma vastgelegd, transfervrij. En ik zie hem toch wel bijzondere dingen doen. En hij maakte afgelopen weekend tegen Juventus weer een zeer goede indruk. Maar Gervinho heeft zichzelf opnieuw uitgevonden in de Serie A bij Parma. En het is toch wel leuk dat je vanuit China kunt terugkomen naar Europa. Dat zie je wel vaker natuurlijk gebeuren. Axel Witsel die bij Dortmund goed doet. Paulinho die naar Barcelona ging en het goed doet. Nu Gervinho. Ik denk dat sommige mensen dachten dat hij gestopt was. Maar daar hoorde ik ook een beetje bij. Over China denk je van, daar ga je heen. Dan ga je ongelooflijk veel geld verdienen. En dan kun je lekker op het strand gaan liggen en dat geld gaan tellen. Maar wil je in de Chinese competitie mee kunnen, dan moet je wel fit zijn. En die trainingskampen van die Chinese clubs die zijn berucht. Je ziet wekenlang je vriendin niet of je hond of wat je dan ook thuis hebt zitten. Maar je moet vooral trainen om die Chinese jongens die niet zo goed zijn in voetbal, wel fysiek en qua conditie bij te kunnen benen. Dus een Axel Witsel kwam ook uit China. Dan denk je, nou, die is uitgerangeerd, die is klaar. Die heeft daar als een pensionado geleefd. Maar die komt wel terug en is dan zeer belangrijk voor Borussia Dortmund. Hetzelfde geldt voor Paulinho. En dat zie je wel meer van jongens die uit China terugkomen. Dat ze behoorlijk fit zijn en toch nog makkelijk mee kunnen in Europa. Dus over die Chinese competitie moeten we misschien iets minder lacherig doen. Het is daar toch nog wel een redelijk hoog niveau. Zeker ook als je ziet wat Gervinho nu laat zien bij Parma. Ja, dan kun je niet 3 jaar lang op het strand gelegen hebben.